Vandaag ga ik laten zien hoe je ghee kan maken. Ghee? Ja, geklaarde boter. Daarvoor heb je een pannetje nodig op het gas. Een pakje biologische, ongezouten roomboter. Het liefst grasgevoerd. En dat ga ik smelten. Wat er dan gebeurt, is namelijk dat het water verdampt en dat de melkeiwitten naar de bodem zakken. Hierdoor wordt het geschikt voor het verwarmen later op hoge temperaturen. En omdat er ook geen melkeiwitten meer in zitten, kan je het ook gebruiken als je koemelkallergie hebt of een lactose-intolerantie. Nou, de boter moet even smelten. Dat doe ik even op een wat hoger vuur. Ghee is verder goed voor je spijsvertering. Het stimuleert de opname van vetten en transport in je lichaam. Het is goed voor je bindweefsel. Het smeert het een beetje, zeg maar. De boter zo is gesmolten, dan laat je het op een klein vuurtje, zo'n minuut of 10, 20 koken, totdat de vloeistof helemaal helder wordt. Nou, omdat dit enige tijd duurt, heb ik dat al in een pannetje gedaan. Dus dat laat ik nu even zien. Deze staat al een kwartier op. En je ziet dat de melk eiwitten op de bodem liggen. Het water is verdampt. Het is helemaal helder. De laatste stap die je dan nog moet doen is het door de zeef gooien. En de kunst is dan eigenlijk wel om dit gewoon rustig uit te laten lekken. Als je hier druk op gaat uitoefenen of het er met de lepel doorheen gaat werken, dan komen de melkeiwitten alsnog terug in de boter. En dat wil je juist niet. Ik kan wel alvast laten zien wat er overblijft. De helder gele. Nou, dit moet nog even staan uitdruppen. Als het helemaal in de bak is, dan gooi ik het in mijn boterpannetje.
En dan gaat het weer onder kamertemperatuur stollen. En uiteindelijk komt het er dan zo uit te zien.